Du fährt ein Tag naar de Nubers in Zadelweg brengt. Du woont plus eine Weetmemtje en dat is al zo'n goldene hooie tante. Als hij onder de hand klappert, dan zegt die Memtje bloß, Doof, wie schön dat ik die kon zijn. Kom bis nan, help me mal een puzzeltop stellen. Ik kon dat niet. Doof je nan, en dan zit hij weer de oude Nubertante af, de doos vol uitgeschat, en hij kon ook goed zijn wat de trubbel is. Hij vraagt de Nubermemtje, wat soll dat geven? De Nubermemtje zegt, na zoals het op de doos weest, dan zal het een hoen geven. Nur een klein steltje kijken, dan zegt Doof te de Nubertante, Komm, nu kan we ommels niet dit puzzeltop stellen. Laat me die een Koffelteu merken, en dan halt me diesen Cornflakes aanlezen.